Na weken sluiting start Zeeland weer op. Het is maandag 11 mei. Dit is Zeeland Nu. Scholen, kappers en zwembaden weer open. Bestuur voetbalclub Goes moet opstappen. En mondkapjes te koop in Sluis. Goedenavond. Basisschoolleerlingen mochten weer naar school. Waar bijna overal de ene helft van de leerlingen vandaag welkom was, is de andere helft morgen aan de beurt. En na 7 weken thuiszitten is dat voor de ene leerling spannend en is de andere leerling juist opgelucht. Zoals bij basisschool De Reiger in Heinkensand. Sommige kinderen kunnen niet wachten om weer te beginnen. Na weken van thuisonderwijs is daar eindelijk het weerzien van juf of meester. Superleuk dat de scholen weer begonnen zijn. Want het is gewoon leuk om weer samen te zijn en samen weer herinneringen te maken en plezier te hebben. Maar het is ook spannend. Er staan dranghekken, ouders mogen het schoolplein niet op en hou maar eens afstand van de juffrouw die je al 7 weken niet hebt gezien. Ouders komen lekker gespreid aan. Ze weten het afscheid heel kort te houden. Houden goed afstand van elkaar. Dus het gaat eigenlijk boven verwachting goed. Niet alle ouders zijn enthousiast dat hun kinderen weer naar school gaan. Eigenlijk, ik vind het veilig als ze blijven thuis. Eerlijk zeggen. Ik weet niet. Ik voel me niet veilig als ze gaan naar school. Heerlijk is toch, als ze weer naar school gaan. Ja? Had hij er zin in? Had er zeker zin in vanochtend, ja. Dus, nou, toch een beetje gek nu een nieuwe afscheid, maar het gaat ook goed, zo te zien. Dus. Na weken zonder klasgenootjes zijn komende dagen vooral bedoeld als nieuwe start. Lekker weer kennis maken met elkaar. Lekker weer met elkaar een groep zijn. Lekker lol hebben met elkaar. Dus leuke spelletjes doen waarbij je met elkaar leuke dingen doet. En ook gewoon voorzichtig aan weer beginnen met de schoolse zaken. En dan is het nog een laatste keer zwaaien en dan kan de eerste echte schooldag weer beginnen. En bij mij aangeschoven Jannes Goedbloed. Jannes, blije gezicht op school dus. Maar het is niet de enige plek waar mensen weer mochten worden ontvangen. Jazeker. En laten we beginnen bij de beroepsgroep waar we met z'n allen het meest naar uit zaten te kijken met onze coronakapsels. We zijn langs gegaan bij een kapper in Tolen en daar zaten vooral veel blije klanten. Het was hard nodig. Het stond alle kanten uit. En hoe is dat voor u, mevrouw, om weer aan het werk te zijn? Heerlijk. We konden niet wachten. En lukt het een beetje met die 1,5 meter maatregel vandaag? Ja, want wij hebben onze planning erop aangepast, zodat er niet te veel mensen binnen zitten. En we hebben dan op plaatsen waar het al iets moeilijker gaat, speciaal al tape op de vloer geplakt, zodat er niemand in de buurt komt. Het is toch een hele tijd geleden. Ik ben zelf ook ziek geweest. U heeft corona gehad? Ja, dat heb ik gehad. Ja. Ik heb ook in het ziekenhuis gelegen. Dus ik was wel blij dat ze weer belden, want ja, dan is het toch weer fijn dat je weer een beetje verzorgd wordt. We gaan langer door. Dat is de oplossing. Nou ja, dat hoop ik. Natuurlijk kan je het niet helemaal terug rechtbreien, maar je zal iets moeten. Op onze sluitingsdag gaan we ook open. Zodat je alweer een deel kan inhalen, maar vooral om de mensen weer te helpen. Niet alleen voor onszelf, maar vooral de klanten die zitten te springen om hun haar weer te laten doen. En waar de een misschien stress had of heeft om een afspraak te maken bij de kapper, had een ander dat om zich aan te melden bij een zwembad. Ik zat elke dag wel te kijken, van gaat het weer open, weet je wel. En je voelt nieuws en ik zag dat het er was. Ik denk gelijk inschrijven, want ik wil gelijk beginnen. Heerlijk, heerlijk. Ja. Veel beter kun je bewegen als op de fiets en wandelen. Zalig, ja. Hoe was dat 2 maanden geleden voor de coronacrisis? Hoe vaak ging u dan? 2 keer in de week. En ja, dat was veel drukker. Ik geniet heel erg van deze rust. Maar 8 mensen, dus je hebt alle ruimte en je houdt afstand. We zijn stapsgewijs begonnen. We starten nu eigenlijk met het banenzwemmen en het doelgroepenzwemmen, eigenlijk de groepslessen. En we proberen dan daarna weer uit te breiden met de zwemlessen. Die willen ook heel graag weer beginnen. En uiteindelijk ook het recreatieve zwemmen. En wanneer verwacht u wat? Ik verwacht dat we met de zwemlessen volgende week gaan beginnen. We zijn nu druk om dat te organiseren. Ook de mensen die al les hadden. En het recreatieve zwemmen ook rond die tijd. Het is een beginnetje. Veel plezier nog. Dank u wel. En de eerste zwemmers kregen hier trouwens een petit voertje om hem weer terug te verwelkomen. Oh, nou, doe je juist je best om alles eraf te trainen, dan word je weer vet gemest. Maar goed. Jannes Goedbloed, dankjewel. En dan gaan we eerst naar de laatste Zeeuwse coronacijfers. Een Zeeuw met coronaverschijnselen is in het ziekenhuis opgenomen. De inwoner van Terneuzen is vrijdag al opgenomen, maar de opname is nu pas verwerkt in de RIVM-cijfers. In totaal zijn er 152 Zeeuwen opgenomen of opgenomen geweest in het ziekenhuis.
Het totaal aantal besmettingen steeg met 2 naar 624 bevestigde gevallen. In een leegstaand pand in Kolijnsplaat heeft gisteravond een grote brand gewoed, waarbij ook veel rook vrij kwam. Met een NL-alert waarschuwde de veiligheidsregio omwonenden om ramen en deuren te sluiten. Met meerdere voertuigen probeerde de brandweer de brand onder controle te krijgen en dat lukte rond 10 uur. De voorgevel van het pand is gesloopt vanwege instortingsgevaar. Een telefoonwinkel in Sluis is gestart met de verkoop van mondkapjes. Hij heeft ze in alle soorten en maten en het loopt storm. Gekke huis. Ja? Het is, online is het helemaal, normaal doen wij 100 bestellingen en er zijn nu gewoon 200-300 bestellingen. Maar wat is nou eigenlijk een goed mondkapje? Een goed mondkapje is een kapje dat als je dat voor je mond plaatst, geen kaars kunt uitblazen. Ik bedoel, daarvoor is het bedoeld dat je niet zo ver kan niezen. Het dragen van een mondkapje is nu nog niet verplicht, alleen in het openbaar vervoer vanaf 1 juni. Het bestuur van voetbalclub Goes moet opstappen. Dat zeggen 5 leden die het bestuur onder meer van financieel wanbeleid beschuldigen. Het bestuur zou niet zijn meegegroeid met de grote stappen die Goes op sportief gebied heeft gezet. Het voetbalseizoen ligt stil door het coronavirus, maar bij Goes is het allerminst rustig. Eerder dit seizoen stapte de voorzitter op, vertrok de trainer, viel de nieuwe lichtinstallatie uit tijdens een wedstrijd en werd de club op de vingers getikt door de KNVB omdat de zoektocht naar een nieuwe trainer wel erg lang duurde. Nu laten ontevreden leden en volgers zich horen. Zo'n 17 vrijwilligers zijn gestopt en 5 leden willen nu een nieuw bestuur vormen. Omdat we op dit moment een bestuur hebben wat niet functioneert, wat gewoon een wanbeleid voert. Als voorbeeld noemt Zijlstra de nieuwe lichtinstallatie die in oktober vorig jaar in gebruik is genomen. Dat is een financieel debakel geworden en ook logistiek gebied. Het plaatsen en het aanleggen van de lichtmasten, dat is gewoon een ramp geweest. En dat heeft gewoon veel meer geld gekost. En dan kunnen ze zeggen dat het niet zo is, maar ik denk dat dat toch wel zo is. Ja, en wat baseert u dat dan op? Dat baseer ik op het feit dat er veel meer werkzaamheden hebben uitgevoerd moeten worden door de leverancier dan eigenlijk noodzakelijk zou moeten zijn. De palen zijn een keer moeten verplaatsen omdat de ene bestuurslid de palen daar wou hebben en de andere op een andere plek de volgende dag. En ja, dat moet toch betaald worden, neem ik aan. Zijlstra maakt zich zorgen over de toekomst van de club. Toch blijft hij positief. Ik denk dat het goed gaat aflopen als dit bestuur onderkent dat ze op moeten stappen. Dat ze gewoon afscheid moeten nemen. En dat ze door frisse mensen afgelost moeten worden. En dan komen ook de vrijwilligers weer terug. En bij mij in de studio verslaggever Stefan Nijpjes. Stefan, wat is er eigenlijk allemaal aan de hand bij Goes? Nou ja, het beeld wat een beetje ontstaat uit de gesprekken die ik met mensen heb gevoerd is dat het elftal de afgelopen jaren flinke stappen heeft gemaakt richting derde divisie, top amateurvoetbal. Maar dat de organisatie daarin achter is gebleven. Er wordt niet goed gecommuniceerd en ze werken eigenlijk ook een beetje langs elkaar heen, wordt er gezegd. Ja, zijn daar ook voorbeelden van? Nou ja, wat Zijlstra in de reportage zegt over die lichtmasten, dat wordt bevestigd. Het ene bestuurslid zegt die palen moeten daar staan. En een dag later zegt het andere bestuurslid nee, die palen moeten weg. En dat betekent dus ja, extra werk. En er staat nog een rekening open bij het bedrijf. Nou, er is nog zo'n voorbeeldje van een rekening uit januari 2019 al. Ook daar een beetje hetzelfde verhaal. Er moet eerst onderzocht worden ja, wie opdracht voor dat werk heeft gegeven. Nou, als je die 2 voorbeelden bij elkaar optelt, kom je aan een bedrag van ongeveer €8.000 uit. Ja, we zagen hem net al, Piet Zijlstra. Hij is behalve supporter. Wat is dat eigenlijk voor man? Nou, hij is inmiddels een paar jaar supporter van de club, vaste volger van de club. Hij is lid geworden van Goes, heeft zelf overigens niet in het eerste elftal gespeeld, heeft wel een voetbalachtergrond. Is lid geworden en is ook vrijwilliger geweest. Wat is de reactie van Goes op de beschuldigingen? Nou, die willen inhoudelijk niet reageren. Die verwijzen naar een algemene ledenvergadering die nog gehouden zou moeten worden. Die was al een keer uitgeschreven, maar is door de coronacrisis uitgesteld. En zij vinden, ja, leden moeten daar met hun kritiek op ons komen. Ja, ze willen dus eigenlijk dat het bestuur gaat aftreden. Gaat dat ook gebeuren? Ja, dat is koffiedik kijken. Dat betekent dus dat er toch eerst een algemene ledenvergadering moet komen. Nou, het bestuur zegt kan niet. De groep van Zijlstra zegt, ja, we willen het gaan afdwingen, want in deze tijd zijn er ook digitale middelen mogelijk om een ALV te houden. Nou, afwachten dus. Stefan Nijpjes, dankjewel. Het startte met veel bewolking en wind, maar het werd gelukkig ook nog helder en een beetje blauw vandaag. De wind neemt in de loop van de avond en nacht af. Morgen verloopt qua bewolking en zon net zoals vandaag, maar er is wel een wat grotere kans op regen. En in Trots op Zeeland zometeen nemen we een kijkje in de keuken van een nieuwe omroep. Omroep Geert. We zijn een nieuwe aflevering aan het maken voor het Omroep Geert-journaal van onze nieuwe serie, zeg maar. Ja,
waarom doe je dat? Wat houdt dat precies in? Ja, gewoon wat we allemaal doen in deze saaie coronatijd, zeg maar. En voor wie maken jullie dat? Ja, gewoon voor op YouTube, zeg maar. Meer een beetje voor onszelf, om onszelf ook een beetje te vermaken en al dat soort dingen. Nou ja, we zijn gewaarschuwd. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks krijgt u natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht. En wij zijn er morgen weer. Fijne avond.